Zeeland heeft gestemd, maar welke kant het volgens de kiezers op moet, dat is nog onduidelijk. Dus nou, zeg het maar, wat vinden we ervan, de verkiezingsuitslag? Heel moeilijk. We hebben het weer lastig gemaakt, laten we het zo zeggen, als kiezers. Ik ben nog wel leeftijd dat ik zeg, ja, het zal wel. Ik moet nog een paar jaar mee en het is gebeurd. Dus. En verder in deze Zeeland nu. Hoek na bloedstollende avond een ronde verder. En deze cursus moet geld besparen. Goedenavond. Hoewel de PVV ook in Zeeland fors terrein heeft verloren, kwam de partij in 7 van de 13 gemeenten als grootste uit de bus. In de overige gemeenten werden SGP, CDA en D66 de grootste. Straks dan neemt verslaggever Pim van den Bergen de Zeeuwse gevolgen van de uitslag met ons door. Maar eerst de reacties van de stemmers zelf. Wilt u het zeggen? Wat heeft u gestemd? Ja, ik heb gestemd op GroenLinks, Partij van de Arbeid. Ik heb CDA gestemd, maar ik twijfelde tussen D66 en CDA. PVV en mijn echtgenoot op de VVD. Dus nou, zeg het maar, wat vinden we ervan, de verkiezingsuitslag? Heel moeilijk. Ik zeg altijd, ze beloven heel veel, maar er komt niks van terecht. We hebben het weer lastig gemaakt, laten we het zo zeggen, als kiezers. Ik had wel gehoopt dat er ook iets meer links-midden uit zou komen. Ik ben nog wel leeftijd dat ik zeg, ja, het zal wel. Ik moet nog een paar jaar mee en het is gebeurd. Dus. Hopen dat ze goed kunnen formeren. En dat het nu al vlotter gaat dan in het verleden. Zo kinderachtig, dat geruzie elke keer. Die wil niet met die en die wil niet met die. Ja, sorry hoor. Ja, ik zou het jammer vinden dat PVV dus de grootste partij hier. Ik ben blij met D66. PVV wordt zo en zo door iedereen uitgesloten, dus ja, ik verwacht dat er binnenkort wel weer opnieuw verkiezingen zijn. Maar goed, als we het met z'n allen doen, met z'n allen de schouders eronder zetten, denk ik dat we net komen. Ja, en inmiddels in de studio aangeschoven verslaggever Pim van den Bergen. Ja, Pim, ik zei het net al eventjes, hoe is er gestemd in Zeeland? Nou ja, wat je zei, de PVV is in 7 gemeenten de grootste geworden. Maar dat ging wel gepaard met fors stemverlies, namelijk 6%. D66 won er 8% bij, maar eigenlijk de grote winnaar in Zeeland is het CDA met 9% erbij ten opzichte van 2023. Ja, gisteren voor de verkiezing, toen de uitslag nog niet bekend was, ging het ervan uit dat er 4 potentiële Zeeuwse Kamerleden waren. Wat is daarvan terechtgekomen? Nou, onder voorbehoud zijn dat er 3 geworden, namelijk Björn Schutz van de VVD, Raymond de Roon van de PVV en Jan Schoonis van D66. Maar die woont nog wel in Frankrijk en die moet terugkomen, want die moet natuurlijk hier wonen om Kamerlid te mogen zijn. Nou, ik heb 2 kandidaten die het waarschijnlijk niet zijn geworden en het gezicht van de Zeeuwse D66 om commentaar gevraagd. Ik was gisteravond al heel blij, maar ik bleef gewoon lekker blij deze ochtend. Dus dat is heel goed nieuws. Maar het mogen duidelijk zijn, ik had gehoopt op een betere uitslag. Dat is dan die eerste seconde dat je even vergeet wat er ook alweer was gebeurd. En als ik het dan realiseer, dan denk ik, oh ja, shit. We hebben het niet zo goed gedaan. Het is sowieso voor Zeeland wel een aderlating in die zin dat je ook ziet dat collega's bijvoorbeeld van de Partij van de Arbeid GroenLinks ook niet terugkomen in de Kamer. Ja, dit is wel even moet een goede zoektocht worden van wat is hier gebeurd en vooral ja, wat moet er nu gebeuren. Stel dat Rob Jet de premier is, dan heb je natuurlijk iemand die je veel sneller kan benaderen, die heel veel invloed heeft in Den Haag. Dus ja, dat werkt wel door in Zeeland. We gaan het zien wat er ook de komende jaren gaat gebeuren. Hè. Gaat de PVV wel mee regeren of niet? Komt er toch meer linkskabinet? Mocht dat gebeuren, ja, ik heb echt het idee dat de PVV daarna wel forser en groter wordt. Omdat ja, in het land, als de asielstroom niet ingeperkt wordt, ja, dan kan het niet anders zijn dat de rechtse partijen straks nog groter gaan worden. En hoe mijn pad zich gaat vervolgen, ja, ik zie het met vertrouwen tegemoet, maar ook wel met nieuwsgierigheid. Ja, vertrouwen, berusting, maar ook hoop zijn een beetje de reacties. Nu is er heel veel te doen. Er is nog een nek-aan-nek race. Stemmen worden nog geteld. Wat is de rol van Zeeland daar nog in? Die is uitgespeeld. Zoals gewoonlijk hebben wij netjes en op tijd geteld en de stemmen ingeleverd. En is duidelijk dat de meerderheid van Zeeland toch wel de conservatieve koers heeft gekozen. Pim, dankjewel. Scheepsbouwer Dame heeft de noodlening die de Nederlandse overheid heeft toegezegd niet meer nodig. Het Rijk wilde de scheepsbouwer te hulp schieten met 270 miljoen euro. Maar door goede jaarcijfers bedankt de werf voor het aanbod. In juli kreeg het bedrijf de hulp toegezegd vanwege problemen met de levering van schepen aan de Duitse marine. Duitsland was ook gestopt met betalen, maar heeft de betalingen inmiddels weer hervat. De scheepsbouwer is straks hoogstwaarschijnlijk geen hoofdaannemer meer bij het miljardenproject, meldt het bedrijf na eerdere berichten hierover in de Duitse media.
De Ringwalburg in Burghaamstede is met raadsels omgeven. Om die op te helderen hebben zich 30 experts uit binnen- en buitenland verzameld om de Ringwalburg te bestuderen. Want moest de burg de inwoners nou beschermen tegen de vikingen of is het juist gebouwd door de vikingen? En waarom is het terrein al die eeuwen onbebouwd gebleven? Kortom, allemaal vragen waarvan de antwoorden noodzakelijk zijn voor de aanstaande opknapbeurt. De wal die je achter je ziet willen we uitbreiden, groter maken, een bruggetje maken over het pad. Dat willen we doen. Maar heel belangrijk is eigenlijk dat het museum, de Burgse scholen, gaat uitbreiden en een entree gaat krijgen aan de Ringwalburg. En in 2027 moet de opknapbeurt klaar zijn, al zou een beetje uitloop niet erg zijn. Dat heeft ook tijd nodig. En weet je, het ligt er al zo'n 1000 jaar, dus ik kan ook nog wel heel even wachten. De voetballers van Hoek haalden gisteravond de tweede ronde van de KNVB-beker. Een spannende thuiswedstrijd tegen de profs van FC Eindhoven eindigde in 3-2. Na 90 minuten stond het 2-2 en daardoor moest een verlenging de beslissing brengen. En daarin werd de Belg Din Soula de matchwinnaar. Ik zie de bal komen, ik zie 2 spelers vallen, ik weet niet goed wie. De bal komt in de 16 meter. Ja, en dan moet ik als spits daar staan en ik sta daar en dan moet ik hem gewoon binnentrappen. Iedereen had zin om Eindhoven te verslaan, dat hebben we ook gedaan. En verdient ook. Ja. Ja, hij was dus overduidelijk de gevierde man in Hoek. De ploeg zit nu bij de laatste 32 clubs. Morgenmiddag dan is de loting. Trainer Gerard de Nooijer weet daarbij wel wat hij wil. Nee, ik hoop een thuisloting. Dat is het belangrijkste. Dat we thuis loten en weer dan is. Al die stadions heb je al gezien natuurlijk. Ja, dat klopt. Ja. Die heb ik wel gezien. Ja. Die heb ik wel gezien. Dus, en ik vind het hier charmant. Dit is de charme van de bekervoetbal. Een thuiswedstrijd met misschien wel 3.000 of 4.000 man. En dan gaan we weer een rondje verder. En de loting voor de tweede ronde, die Gerard de Nooijer dus met alle vertrouwen afwacht, is morgen om 5 uur. En via onze site en de app houden we je uiteraard op de hoogte van het verloop daarvan. En ja, je zat wellicht te wachten op beelden van de wedstrijd. Maar ja, wij hebben helaas de rechten van de beelden niet. En dus ook geen toestemming om ze uit te zenden. Gaan we naar de BHV-cursus, oftewel bedrijfshulpverlening. Het leert je omgaan met gevaarlijke situaties op je werk. Maar er is nu ook een training voor particulieren. Verzekeringsmaatschappij ZLM is ermee begonnen, omdat een ongeluk thuis voorkomen goedkoper is dan eventuele schade uitbetalen. Ja hoor. Super. Ja, en haal hem maar af. Zachtjes. Goed zo, top. Heel goed. Goed gedaan. U bent net geweest, net geoefend met die blusdeken en die brand. Hoe was dat? Ja, ik denk dat het vooral goed is om het een keer te proberen. Maar als het in je eigen keuken is, ja, dat is toch wat anders. Waarom deze cursus? Nou ja, een kleintje thuis, verstikking, brand, een wondje. Het is altijd fijn om dan een klein beetje zekerder te zijn. Hé, dit kan ik doen of dit moet ik doen. Het doel van de ZLM om deze training aan te bieden is in eerste instantie het voorkomen van ongevallen. Als verzekeraar kunnen wij onze klanten heel goed helpen op het moment dat ze te maken krijgen met een ongeval. Maar wat we eigenlijk het allerliefste willen is die ongevallen voorkomen. Want ja, het persoonlijk leed wat daarbij komt kijken, stel je voor, je huis brandt af, je bent al je dierbare bezittingen kwijt. Ja, daar kunnen wij wel zorgen dat het allemaal vergoed wordt. Maar dat neemt natuurlijk nooit het gevoel weg van die spullen kwijt zijn. En dus dat persoonlijk leed, dat willen wij eigenlijk het liefst gewoon voorkomen. Je zou ook kunnen concluderen dat de ZLM dit ook doet, zodat er minder schade wordt gemeld. Dat is een leuke bijvangst, maar dat is zeker niet waar het ons om te doen is. We willen echt zorgen dat mensen zich veiliger voelen en ongevallen voorkomen. Doet uw cursist dat hier een beetje goed? Nou, ze doet het hartstikke goed. Hey, het is ook de eerste keer. En als je de eerste keer reanimeert op zo'n pop, is dat een beetje onwerk natuurlijk. Hè. Moet je aan heel veel dingen denken. Dus dat gaat hartstikke goed. Is het lastig om te doen? Nee, het valt mee eigenlijk. Ik vraag me alleen af of het in de werkelijkheid net zo is. Waarom wilde u deze cursus doen? Nou, het leek me kleinschalig, kort. Het is een ochtendje. Thuis heb ik ook 2 BHV'ers lopen en ik heb er al heel veel over gehoord, maar zelf nog nooit geen cursus gevolgd. Ik denk, nee, dat ga ik doen. Maar niet dat ik dagen aan een cursus zit of zo. En ik heb ook kleinkinderen waar ik op moet passen. Mijn vader die in de buurt woont. Toch wel gewoon wat kennis inderdaad van pak ik die brandblusser als het nodig is. Pak ik die brandblusserdeken als het nodig is. Dat soort dingen leren, zeg maar.
Of de trainingen daadwerkelijk een verschil maken is volgens Landa moeilijk meetbaar. Omdat het ook gewoon heel moeilijk te meten is. Je weet niet welke branden je voorkomen hebt door deze training te volgen. Of welke ongelukken je voorkomen hebt door een training bij ons te volgen. Maar eigenlijk zeggen we, als we al 1 ongeval kunnen voorkomen, ja, dan is het ons al waard. Want ja, een mensenleven is gewoon onbetaalbaar. Een mooie dag vandaag met her en der wat stapelwolken, maar vooral veel zon en een matig windje uit het westen bij maximaal 13 graden. De komende uren dan neemt de bewolking weer toe. Dat is een voorbode van morgen, want dan neemt de wind ook weer in kracht toe en is er een grotere buienkans. Maar gelukkig ook nog wat zon bij maximaal 15 graden. Ja, het weekend ziet er ook veelbelovend uit, met flinke periode met regen. Ja, en tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. En daar vind je onder meer ook het verhaal over Hoek, die veel lof heeft geoogst in de landelijke media met de winst van gisteravond. En wat die complimenten dan zijn, dat lees je natuurlijk op onze site en ook in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.